Maar we moeten naar een basisinkomen. En waarom? Om de gevolgen van een crisis als deze voor te blijven. Een crisis kan je niet voorkomen. Een pandemie kan je misschien niet voorkomen. Dat is gewoon niet te doen. Een natuurramp is misschien niet te voorkomen. Maar we kunnen wel voorkomen dat er mensen radeloos worden. Eenzaam worden. Arm worden. Die mogelijkheid is er. En het basisinkomen is niet alleen voor arme mensen. Het basisinkomen is ook voor mij. Op het moment dat ik ga werken en ik ontvang een basisinkomen, ga ik minder werken. En als ik minder ga werken, kunnen andere mensen werken. Die nu geen baan hebben, kunnen nu werken. Doordat andere mensen door het basisinkomen een paar dagen thuis blijven. Draai het maar gewoon om. We werken nou 5 dagen in de week, 2 dagen vrij. Maak er nou 2 dagen werken, 5 dagen vrij van. En geef iedereen een basisinkomen. Oh, en wat kost het allemaal? En ik heb die vraag en ik heb dat vraag. En prima. www.basisinkomen.nl. Daar zijn alle meest gestelde vragen netjes op een rij gezet. Iedereen kan het bekijken. En mocht er een vraag zijn die je hebt, die er niet tussen staat, vraag het de mensen van de vereniging Basisinkomen. Want die geven de antwoord op. Dat zijn mensen die weten waar ze over praten. Dat zijn mensen die hebben het berekend. Alle tabellen, alle modellen zijn er. En natuurlijk kost een basisinkomen geld. Heel veel geld. Maar wat denk je wat zo'n nasleep van zo'n crisis kost? En hoeveel grote, nodeloze bedragen er gaan naar nodeloze, grote bedrijven. In plaats van naar de burger. Natuurlijk wordt hier misbruik van gemaakt. En daarom snap ik ook dat mensen denken dat het allemaal een vooropgezet spel is geweest. Maar geloof me, niemand heeft dit voorzien. Dat er misbruik van gemaakt wordt, dat is business as usual. Maar zodra iedereen een basisinkomen krijgt, is het alles behalve business as usual. Want wij kunnen niet meer terug naar het normale. We kunnen niet meer terug naar de files. We kunnen niet meer terug naar de bullshit jobs. De onzinbanen. We kunnen daar niet meer naar terug. Het kan gewoon niet. Wij moeten allemaal een hogere levensstandaard kunnen krijgen. En ga nou niet gelijk roepen communisme, want dat heeft daar niks mee te maken. Het basisinkomen, als je het echt helemaal wil ontleden, dan is het eigenlijk het beste van twee werelden. Het beste van het kapitalisme en het beste van communisme. Zou je zeggen van er is niks goeds aan kapitalisme of niks goeds aan communisme, dan heb je ze beide niet goed begrepen. Maar combineer je die twee met elkaar en haal je daar het beste uit, dan haal je het beste uit alle mensen. Iedereen kan doen en vooral laten wat hij wil. En de wereld, kijk maar om je heen, wordt daar niks minder van. Integendeel. De natuur gaat erop vooruit, biodiversiteit gaat erop vooruit. De lucht is schoner, water is minder vervuild. En weet je wat het is? Het kan morgen. Het kan nu. Het kan vandaag. Ja? Dus, ga naar www.basisinkomen.nl. Laat je volledig informeren. En alles wat je niet weet en wel wil vragen, vraag het. Doe het. Fijne middag allemaal. Blijf veilig.